Hier hebben we dan een soldeerboutje voor nog geen 10 euro. Goeiedag mensen, leuk dat je weer kijkt naar deze video. Ben jij op zoek naar een soldeerboutje die je onderweg makkelijk wil meenemen of voor op vakantie? Dan is dit misschien wel iets voor jou. Deze heb ik dus besteld via AliExpress voor nog geen 10 euro. Dus ik weet niet of wij hier heel veel van kunnen verwachten. Maar laten we hem maar eens even uitpakken, eventjes vullen en kijken wat hij doet. Hier is dan een soldeerbout. Deze soldeerbout kun je in meerdere opties bestellen. De goedkoopste optie is dan dat je de soldeerbout hebt met alleen enkel het puntje. En ik heb deze extra optie bij besteld. Dan heb je ook een platte kop. En dat is de soldeerbout dan zelf. Ja, er zijn nog meer opties op. Dat je een heatgun en een vlam hebt. Maar die gebruik ik zelf dan niet voor mijn hobby. De soldeerbout die gaat in ieder geval tot 450 graden. Dus dat moet in ieder geval genoeg zijn. Ik zal hem even uitpakken. En dan zullen we hem eens gaan vullen. Nou, die is makkelijk uit elkaar te halen. Even kijken. Wat is dit? Dat is voor de heatgun, denk ik. En dit is de soldeerbout. En dit is het extra puntje. Deze zet ik even aan de zijkant, want die gaan we toch niet gebruiken. Zo te zien kan ik deze volgens mij hier dan opdraaien. En dan is hij klaar voor gebruik. Eventjes vullen en dan kunnen we hem aanzetten. Voor het gas gebruik ik deze van Royal Gas. Deze heb ik gehaald bij de Gamma. Dit is gewoon butaangas. Deze kan je ook gebruiken voor aanstekers. En dan zeker voor dit soldeerapparaatje. Dan doe je hem zo andersom. En dan kun je beginnen met vullen. Nou, de soldeerbout stond nog een beetje open. Dus die heb ik nou nog dicht kunnen draaien. Hij sluit niet echt super lekker af. Maar ja, je ziet ook een beetje aan de vorm dat hij ook zelf ook een beetje misvormd is. Ben ik benieuwd wat hij zo meteen gaat doen. Of dat hij niet te veel gas lekt. Ja, ik zal hem eens aansteken. Nou, als we het horen lekt hij niet meer. Hij gaat ook niet aan. Dus ik zal een klein beetje open draaien nou. Daar gaat hij. Je ziet hem al mooi opgroeien. Het wordt goed warm in ieder geval. Je moet hem niet helemaal vol open draaien, staat erbij. Dus dat doen we dan ook niet. Dan spet het ook een beetje. Het kan zijn dat ik hem ook iets te vol heb gedaan misschien. Nou, dan zet ik hem even uit. En dan doe ik even mijn spullen klaarzetten dat we in ieder geval iets kunnen gaan solderen. Hier hebben we twee dunne kabeltjes. Die gaan we aan elkaar proberen te solderen. Door middel van hen aan elkaar te vlechten. En dan gaan we proberen om hem te solderen met het nieuwe gas soldeerboutje. Doen we weer aan. Ik weet ook nog niet echt hoe hoog ik hem moet zetten. Als je hem te hoog gaat zetten, dan gaat hij echt spetteren. Ik moet hem eerst even goed warm laten worden, denk ik. Nou, hij is nou goed warm. Nou, dat gaat goed. Materiaal goed warm stoken. Ik zal een beetje draaien. Ik heb al in de gaten dat hij eigenlijk warmer is dan je denkt. Zo. Nou, eens kijken. Nou,
Nou, goede verbinding hebben we hier. Dus eens kijken of we hem ook nog kruislinks kunnen, zo aan elkaar vast kunnen maken. Zo. In elkaar draaien. Zo zeg maar. Het zal geen super sterke verbinding zijn. Maar we gaan het proberen. Ik heb het in de gaten dat hij wel beter gaat werken nu. En zoals je ziet is super warm. Dus eventjes warm laten worden. Kijk. Het materiaal eventjes goed warm laten worden. De onderkant checken. Er zit ook wel goed wat in. Nou, dan hebben we hier ook een sterke verbinding. Dus hij brandt goed er doorheen. En nu heb ik ook nog tin gebruikt zonder vloeimiddel. Dus in principe werkt dat eigenlijk ook al gewoon perfect. Nou wil ik het met een dikke kabel gaan proberen. Want dikke kabels die vragen meestal toch wel meer energie, heb ik altijd door. Dus dan gaan we deze twee kabels anders eventjes aan elkaar proberen te maken. Voor deze ook even vrijmaken. Zo. Dan zal dit niet makkelijk zijn om deze in ieder geval aan elkaar te maken. Ik zal deze anders zo aan elkaar verbinden. Normaal gesproken doe je dat natuurlijk niet zo. Maar ik wil wel even weten of hij dit zou trekken. Daar gaat hij weer. Dan gebruiken we weer zonder vloeimiddel. Even kijken of het al een beetje warm is. Nee, nog niet. Ik zie wel dat de gas wel heel snel gaat. Nou, even het materiaal goed warm maken. Iets meer power. Kijk, daar gaat hij al. Nou, hier op deze manier moet je wel veel meer gas verbruiken natuurlijk, zoals je ziet. Om echt die warmte erin te krijgen. De kabel is natuurlijk veel dikker, dus je hebt veel meer hitte nodig, maar uiteindelijk trekt hij het wel. Als je maar lang genoeg erop houdt. Even een slagje draaien. Even weer die hitte erin krijgen. Je ziet hem gewoon borrelen, zoveel gas verbruikt hij nou. Nou, hij zit wel vast. Het is niet een hele mooie soldering, maar hij zit wel goed vast. Nou, ik knip deze weer eraf. Dan gaan we nou met tin proberen met vloeimiddel. Dan ik heb hem weer bijgevuld. Je ziet dat het met dit vloeimiddel al stukken makkelijker gaat. Zoals probeer te draaien. Je ziet het ook mooi in de kabels trekken. Nog een beetje draaien. En je ziet dat dit een mooie compacte soldering is geworden. Kijken ook of die stevig is. Ja, deze krijg je in ieder geval niet meer los. Nou, ik vind dit eigenlijk wel een geslaagde test eigenlijk. Want deze krijg je echt niet meer uit elkaar. Als laatste wil ik nog deze Traxxas aansluiting testen. Dit zijn echt altijd hele rotdingen om te solderen. Want het valt allemaal niet lekker op elkaar. Ik heb hem al voorgetint. Dus nu moeten we hem eventjes nog warm maken en nog verder vast maken. Even goed warm stoken.
Nou, dat ging vrij aardig. Dat ging met mijn andere soldeerboutje van Action ging dat wel, ging het eigenlijk gewoon helemaal niet. Die kwam heel veel kracht tekort. Nou, deze is eigenlijk perfect. Ging eigenlijk vrij makkelijk. De warmte kwam ook wel goed door. Dus ja, daarom was het ook wel vrij makkelijk. Nou, de dunne kabeltjes zijn gelukt. De dikke kabel is gelukt. Dit gaat normaal gesproken best wel moeilijk. Vooral met een accu soldeerboutje dan. En deze lastige aansluiting van Traxxas. Deze gebruik ik wel voor mijn ESC of voor mijn accu's. Deze is in ieder geval zeker gelukt. Normaal gesproken gaan deze ook wel moeilijker, maar dit was eigenlijk vrij simpel met dit soldeerboutje. Het enige nadeel van dit dingetje is eigenlijk dat hij heel slecht afsluit in ieder geval. Je moet flink draaien. En ja, de kwaliteit is hij is van plastic, dus als je hem een keer laat vallen dan is hij zeker kapot. En het materiaal, het staat er allemaal niet helemaal perfect rechtop. Maar goed, je kunt er natuurlijk ook niet heel veel van verwachten voor nog geen 10 euro. Maar hij doet zeker zijn werk. Hij brengt goed de hitte in jouw materialen. Dus ja, hij wordt super heet. 450 graden zeker. Je kan hem ook nog elke keer gewoon een standje bijzetten. Waardoor je echt die hitte goed er doorheen krijgt. Ja, al met al een heel perfect dingetje. Mocht jij interesse hebben in een soldeerbout, dan zou ik deze zeker bestellen. Deze is heel makkelijk en compact om mee te nemen. Het enige is natuurlijk, je moet de gasbusje wel meenemen. Maar je kunt hem van tevoren vullen. En dan kun je hem eigenlijk gewoon bijna gebruiken. Voor de volgende keer wil ik ook weer een soldeerbout gaan proberen van Weller. Een hele dure. Kijken of we hier echt heel veel verschil in merken. Weet jij ook een goede en goedkope soldeerbout die heel goed werkt? Laat het hieronder eventjes weten in de reactie. Want ja, heel veel mensen zijn altijd op zoek natuurlijk naar materialen die handig en goedkoop zijn natuurlijk. Dus hier onderin laat het maar even weten. Voor andere mensen ook altijd leuk. En misschien kan ik dat zelf ook wel eens een keer uittesten. Vond je deze video leuk? Eventjes duimpje omhoog. En tot de volgende video. Yes. Sorry, just quickly. What if it's da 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 down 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 da da da